Ik sta in Westerheen. We hebben een lekker pakketje. En deze is voor Heise Bosma. Hij is 18 jaar en is al 4 keer opereren aan een zenuwbeknelling in zijn buik. En zijn heid, Jerke die had hem opjoen, want hij had een prutte terugzettingsvermogen, zei hij. En als het een beetje kan, gaat hij ook op een fiets naar zijn werk. En hij is slager van zijn squalen. Dus hij dacht, nou, dat verdient ik wel een lekker pakketje. Dus ik zal zien wat het er is en dat we het verrassen kunnen. Er lijkt hier wel een rol van de door. Jan, denk erom, net vallen. Nou, de bel doet het goed. Het is hier wel een beetje donker, net Jan? Ja, het is heel donker. Ja. Daar is er al iemand. Ah, goeiedag. Hi, verrassing. Ik ben eigenlijk op zoek naar Heise. Is die er ook? Die in de boom, maar Oh. even de oorlog gehad. Ja, daar wacht je wel even. Hoi. Ah, goeie. Verrassing. Nou, wat leuk. Ja, ik is misschien een stapje naar voren en dan kunnen we die goed zien. Ja, ik heb een mooi pakketje. Die is speciaal voor jou. Oké, hartstikke bedankt. Wat leuk. Heeft het enige idee van waar dat wezen kan? Nee. Je flauw idee. Van die heid. Van mijn heid. Oh, wat grappig. Ja. Die hier een mailtje stuurt, want die zei, ja, door hebt wat operaties horen en dergelijke. Is daar misschien iets over vertellen? Ja, ik ben al 4 weken ziek. Ik heb acnes, dat is een zenuwbeknelling in de buikwand. Dat heb ik nog voor 4 weken. En ik heb nog 2 operaties gehad en dat wil net veel gaan. Dus zo rent het nog een beetje. Ik ben wel aan het werk, maar dat wil ik nog niet helemaal goed. Maar ik probeer mijn best te doen, maar het is wel zwaar. Ja, want daar heeft er dus wel een prutte last van in dagelijks leven. Ja, ik ga ook nog naar de pijnpolie. Maar de pijnpolie helpt wel een beetje. Maar als het naar een meetlintje is, een meter, dan is het helemaal goed. En een centimeter, dan helpt het helemaal. Dat zit op zo'n 4 centimeter. Dat het helpt. Dat is net een hele Dat soort. is net een hele prutte. Maar het gaat een beetje leven en ik probeer mijn best te doen en meer kan ik niet doen. Nou, dat skreun in hij ook inderdaad. Dus hij doet heel erg zijn best. Hij gaat naar het werk als dat kan. En dan zelfs op een fiets. Ja. En dan ben je echt nog slagen van die squalen, begreep ik? Ja, in 2 jaar ga ik het doen. Op het Dokkinga. Ga ik het 2 jaar hellen. En dat weer net lukt zonder de leraar van mij die me geholpen heeft. Maar ze hebben me heel goed geholpen en ze staan altijd achter me en daardoor ben ik eigenlijk slagen. Nou ja, maar hij zei hij had zelf ook een hele prutte terugzettingsvermogen. Dus vandaar een pakketje. Hartstikke leuk. Bedankt. Hartstikke bedankt. Ja, daar zit vast wel wat lekkers tussen, of Er net? was wel wat lekkers in, ja. Nou, wat leuk. Die ik net verwachten. Maar wat bleef het mij? Ja, hartstikke blij op mij. Ja, die ik echt net verwachten. Ik ben er hartstikke wakker met zeggen.